Ja, helaas is de dij heel oorzoen dan dat we hoopten. Ja, het dieptepunt is dan wel dat er een man verstongen is, een deelnemer. Ja, dat is inderdaad correct. Wij hebben van de diensten begrepen dat een van de incidenten die het Joert plakvoen heeft, inderdaad leidt het tot het overlijden van een van de deelnemers. En er waren nog volle meer incidenten. Hè? Hoe ken soks? Nou, er zijn meer incidenten. Dat weet je ook van tevoren. Als je een evenement als dit organiseert met een heel soort deelnemers, dan doe je als organisatie dat wat je kent, vooral om zowel de deelnemers goed te informeren over hun deelname. Dus je zegt het je mensen dat ze goed drinken moeten, dat ze hun goed insmaren moeten, dat ze hun goed tarieren moeten op hun deelname. Dat als je net helemaal fit bent, dat je dan wat langzamer in moet. Of je deelname heroverwegen moet. Dat hem no ek dien, ek vanwege het waar. Ja, zeker. We communiceren altijd zorgvuldig, maar vanwege het waar, wat we ouder de week natuurlijk goed bijhouden, hebben wij nog extra communiceerd naar de mensen. Het heeft Joert op de schermen achter u staan. We hebben het de speaker omroepen laten. Het heeft in de mailing naar alle deelnemers staan. Wij hebben bij de verzorgingsposten zorgen dat er meer mensen staan, zodat we meer bekertjes met water tegelijk uitdelen kunnen. Kist er een opdrinken, kist er een achter in de nekken gooien. Desondanks kunnen wij net voorkomen dat dit soort incidenten plakvinden. Ja, op dit stuit gaat vooral uit mijn leven uit naar de mensen die in welke vorm dan ook te maken hebben met de incidenten die ter plakvoeren. En pas daarin het uitspreken van ons mijn leven. Op dit moment vooral, en dat is bovenliggend ten opzichte van de vreugde die we er van de morgen betiert nog van. Ja.